Nou, meneer de burgemeester, u komt uit het overleg. Wat is de laatste stand van zaken? De laatste stand van zaken is dat het echt wel de goede kant uit gaat. En toch hebben we een nieuw vraagstuk. Dat is het weer. Het gaat vanmiddag stormen, regen en onweren. Nou, dat kan ook iets positiefs zijn voor zo'n brand. Maar het kan ook zijn dat er toch even wat meer gevolgen ontstaan. Ook weer voor het informeren van de regio. En daarom is er zo even besloten tot het opschalen van grip 3. Dat betekent niet meer of minder dat er toch een aantal dilemma's, als die zouden ontstaan, ook even aan mij voorgelegd worden. Dat betekent wel weer dat er weer iets verder opgeschaald is dan vanmorgen het geval was. Ik moet ook zo meteen daarover voor naar het gemeentehuis. En nu terug naar de brand. Wat is de situatie op het moment? De situatie op dit moment is dat die stabiel is, nog niet aan het uitbreiden is. En dat met behulp van de blushelikopters de inzet goed verloopt op dit moment. Dat is alweer een hele verandering met vanmorgen, begreep ik. Ja, inderdaad. Ja. De wind is wat dat betreft misschien ook wat meer gunstig gezind. Maar zeker de ondersteuning vanuit de blushelikopter is een meerwaarde. Ja, onder controle dan bijna? Of hoe wil je het noemen? Nee, onder controle dat kunnen we nog niet zeggen. Daar is het nog te vroeg voor. Dus hij is op dit moment nog gaande, maar hij breidt zich niet verder uit. En hoe lang kan het gaan duren? Ja, dat is onbekend hoe lang dat gaat duren. Maar ja, als je gaat kijken naar sowieso de nafase, zeg maar, zoals wij dat dan noemen. Dan gaat het nablussen wellicht gewoon nog enkele dagen duren. Want het gebied is vrij groot. Kun je je wel voorstellen dat als je het gebied nog niet helemaal in bent geweest, dat er diverse hotspots zitten waar ook iets mee moet gaan gebeuren. Het is heel heftig. Gelukkig nog steeds geen persoonlijke slachtoffers. Gelukkig lijkt er ook op dat we alle materiële zaken ook kunnen behouden. Maar de impact is natuurlijk heel groot. En opnieuw een oproep om niet naar het gebied ook toe te komen. Maar blijf uit het gebied. En dat zal zometeen ook bekrachtigd worden, ook voor de veiligheid van de mensen. De waterkracht van bijvoorbeeld de waterzak van Chinooks is zo enorm groot. Dat is levensgevaarlijk. Dus mensen moeten echt het gebied ook uit. Ik begrijp dat mensen belangstellend zijn, maar doe dat gewoon thuis achter de televisie of op het internet en niet hier in dit gebied. Kun je iets vertellen over de omvang van deze operatie? Ja, de omvang is eigenlijk dusdanig groot dat hier een 250 brandweerlieden in zijn gezet. Ondersteuning krijgen op dit moment van 2 blushelikopters en diverse ondersteunende diensten. Net als de voorlichting, maar ook de drone-teams en de blushelikopters. Ja. En hoeveel voertuigen moet ik dan aan denken? Op dit moment zijn er 44, is mijn laatste telling geweest, 44 voertuigen ingezet.